Ritsie Broeders in het algemeen klassement met nog twee wedstrijddagen te gaan. Vandaag Kerpen en over 14 dagen Genk. Sta je op een derde plaats, denk je, die je vast te kunnen houden? Denk het wel. Je hebt de overwinning behaald, het dagklassement in Veldhoven. Toen ging het iets minder gedurende de andere races. Je staat op dit moment op 131 punten. Het zit allemaal erg dicht bij elkaar, hè? Best wel. De nummer 1, dat is Jarno Opmeer, 143 punten. Martijn van Leeuwen, 139. Wat denk je vandaag te kunnen doen? Want gisteren had je een wat mindere vrije training, hè? Ik denk derde. Derde gewoon blijven? Ik hoop het wel. Ga je nog een aanval doen op de tweede plaats? Misschien. Gisteren had je een mindere dag en ging het allemaal wat minder. Waar lag dat aan? Niet zo goed. Hij had te veel grip. Te veel grip, er kwam niet goed de bocht uit, hè? Je verloor vermogen. Ja, dat is waar. Nu heeft het vanmorgen een beetje geregend. Ging het toen beter? Eigenlijk wel. Ja, waar hoop jij nu op? Op een natte of een droge dag? Een natte. Een natte dag. Nou, probeer de weergoden nog goed gestemd te krijgen. Wie weet kom je dan goed uit de verf vandaag. Bedankt voor het gesprek. Ja. Martijn van Leeuwen in het algemeen klassement bij de minis op een tweede plaats. 4 punten achter eigenlijk op teamgenoot Jarno Opmeer, hè? Ja. Dat wordt spannend vandaag met nog twee wedstrijden te gaan. Die van vandaag in Kerpen en Genk. Wat verwacht je ervan? Ik hoop eerste plaats, maar dat weet je niet zeker. Het heeft, gisteren was het droog bij de vrije training. Vanmorgen bij de vrije training regende het. Onder wat voor weersomstandigheden reed jij het makkelijkst? Ik vind zelf droog, maar regen gaat ook wel goed. Dat ook wel. Je was succesvol met de winst in het dagklassement op 12 april in Emmen. Daarna heb je nog een keer de wedstrijd gewonnen op 10 mei in Lelystad, één wedstrijd. En voor de rest geen eerste plaats, hè, bij het NK? Nee, niet dat ik weet. Enig idee hoe dat kwam? Pech met de motor, kart. Ja. En alles nu in topconditie? Ja, nu wel. Ja? 4 punten achterstand, wat ik al zei, op je team genomen. Nog 2 wedstrijddagen eraan, dat wordt heel spannend, hè? Ja, denk het wel. Wat je zegt tegen die meneer? Denk het wel, ja. Oké, okay. Hey, veel succes vandaag. Dankjewel. Jarno Opmeer, leider op dit moment in het algemeen klassement bij de mini-junioren. 143 punten, 4 punten los van de nummer 2. Met nog 2 wedstrijddagen te gaan wordt dat heel spannend, hè? Ja. Wat verwacht je ervan vandaag hier in Kerpen? Dat het goed gaat komen. Ja? Denk je vandaag de beslissende slag te slaan? Ja. Ja, ten opzichte van je concurrent Martijn van Leeuwen? Ja. Dus je gaat er van alles aan doen. Gisteren was het droog bij de vrije training. We hebben het aan elke deelnemer op dit moment gevraagd. Vanmorgen regent het in de vrije training. Wat vind jij lekkere omstandigheden om te rijden? Meer in droog. Meer in de droogte? Heb je geen opspattend water? Nee. Als je aan de leiding gaat, heb je daar toch geen last van, hè? Nee. Je reed heel sterk in de laatste serie op 21 juni in Genk. Is dat een beetje een circuit wat je ligt? Ja. Ja. Daar is eigenlijk ook de finale in Genk over 14 dagen. Ja. Kijk je daar al naar uit? Ja. Oké, okay, heel spannend. Heel veel succes. Ja. Doe je best. Ja.